Zo net werden er convenanten getekend tussen de verschillende bedrijven, particuliere initiatieven tussen Nederland en Curaçao. En iedereen is happy, heb ik de indruk. Nu wordt er weer een ander convenant getekend tussen de regering van Nederland en de regering van Curaçao. Een samenwerkingsconvenant. Zometeen gaan de premiers precies uitleggen wat het inhoudt, anders haal ik de wind uit hun zeilen als ik te veel ga vertellen. Ik wil de pers vragen voor het tekenen, mogen jullie even naar voren komen om dat vast te leggen, maar daarna weer terug naar achter. Terug naar achter staan. Bij achter blijven? Oké, het is zo goed. Prima. Kunnen we overgaan naar tekenen. De bedoeling is deze. Ben ik hoorbaar? Hemel? De twee minister-presidenten gaan een opening statement doen. We beginnen met de gast, minister Rutte. Dank u wel. Daarna minister Ruggenaar. Daarna krijgt de pers mogelijkheid om vragen te stellen. Ja, veel dank. Staatssecretaris Raymond Knop zal helpen daar met de vragen beantwoorden. Maar eerst, voor we bij vragen komen, misschien een paar dingen van onze kant. Want ik moet zeggen, ik ben weer ontzettend onder de indruk van de afgelopen anderhalve dag dat ik nu op Curaçao ben. Van wat ik hier aantref. Het ondernemerschap van Otrobanda en Pietermaai. Hier uiteraard op het Bombini for Business congres wat we hier met elkaar hebben. Je ziet eigenlijk echt hier op een prachtige manier hoe ondernemers van Curaçao en Nederland schouder aan schouder staan om daadwerkelijk hier de economische ontwikkeling verder aan te jagen. En je ziet wat dat betreft ook echt dat hier een nieuwe economie aan het ontstaan is. Dat zien we in Nederland, dat zien we hier op Curaçao. Het is echt een heel professionele bijeenkomst, heel professioneel georganiseerd met 45 Nederlandse bedrijven, 60 ondernemers, met 70 bedrijven van Curaçao die over allerlei terreinen met elkaar in gesprek zijn. Bijzonder natuurlijk om bijvoorbeeld te zien dat supermarktketen Spar, een van de parels van een Nederlandse retail, dat die Curaçao ontdekt heeft en dat Curaçao gebruikt gaat worden, niet alleen om hier te investeren, maar ook als springplank naar Latijns-Amerika. We hebben prachtige presentaties gezien over hoe wordt omgegaan met onderwerpen als energievoorziening. Hoe wordt omgegaan met de haven, de rol van TNO. Stuk voor stuk voorbeelden van hoe Nederland en Curaçao ook economisch met elkaar kunnen samenwerken. En dat past dus ook wat mij betreft precies in de groeistrategie van de regering Ruggenaat. Erop gericht om Curaçao weer op een groeipad te krijgen. Niet alleen om ervoor te zorgen dat er korte termijn groei is, maar het ook op een manier te doen dat die sustainable is voor de langere termijn. Door daadwerkelijk verder de economie te diversificeren, meer ondernemerschap los te trekken en ook te onderstrepen het feit dat op deze manier Curaçao, Nederland, het Koninkrijk er echt aanvullend op elkaar kunnen werken. Voor beide kanten.
Ik zie ook onze politieke banden tussen Eugène en mij zijn hecht. Tussen de Curaçao-Nederlandse regering zijn hecht. Er wordt intensief samengewerkt op het terrein van de economie. Als er lastige onderwerpen zijn, dan worden die ook met elkaar besproken. Maar altijd in een sfeer van respect en vriendschap. En ook in de wetenschap dat we allebei proberen het zo goed mogelijk met elkaar te doen. En natuurlijk zijn er ook lastige onderwerpen. Venezuela, de hele kwestie rond de raffinaderij. Het feit dat hier ook problemen zijn ontstaan natuurlijk door de langdurige economische problematiek op het eiland. En dan ben ik des te meer onder de indruk als een politiek leider zoals Eugène met zijn team erin slaagt om ook weer dat groeipad te vinden en de toekomst vorm te geven. En wat mij betreft met in ieder geval onze volledige ondersteuning. Dan misschien een paar punten nog tot slot die ik zou willen noemen. Inderdaad, dit convenant is een bewijs van die samenwerking. Hoe we over en weer van elkaar kunnen leren, elkaar verder kunnen ondersteunen waar het betreft verder verbeteren van de governance, verder verbeteren van het bestuur, van de financiële huishouding. En op al die punten ook vanuit Nederland te proberen zoveel mogelijk expertise die daar is in te zetten. Maar tegelijkertijd daar ook in Nederland van te leren. Maar tegelijkertijd wil ik ook wel afsluiten met een voorbeeld van hoe dingen nu lopen. Pietermaai, een voorbeeld denk ik van een wijk waar heel veel gebeurt. Waar Hans de Boer en een hele groep ondernemers ook aan het kijken is. En er is ook over bericht, zag ik. Ik dacht in Amigo of in het Antilliaans Dagblad een groot stuk gezien. Hoe ze proberen hier om met steun van Nederlandse ondernemers die wijk verder te ontwikkelen. Ik ga er zelf daar ook nog even een stukje rondlopen. Maar ik vind het ook weer zo'n voorbeeld van een project wat in de loop van 2019 van start gaat. Om uiteindelijk ook die monumentale panden die er staan verder op te knappen. En waar we in Otterbanda waren vandaag, waar al zo vreselijk veel gebeurt, is dit ook weer een voorbeeld van een wijk die steeds meer gaat lijken op de mooiste wijk in New York, zoals Greenwich Village. Waar gentrificatie plaatsvindt, waar kunstenaars, jonge mensen, studenten, ondernemers de weg naartoe vinden. En daar wil ik ook al mee afsluiten dat het Curaçao, wat ik voor het laatst zag in 2013, en het Curaçao van nu, januari 2019, niet te vergelijken is. In hoe het swingt, hoe zoveel buurten en wijken bezig zijn opgeknapt te worden en hoe zoveel jonge mensen hier het ondernemerschap beginnen te ontdekken. En dat is echt mijn overtuiging. Gezonde overheidsfinanciën, goede governance en ondernemerschap zijn altijd nog de bouwstenen van een sterke samenleving met een sterke middenklasse. En dat is de enige manier om een eiland als Curaçao, maar dat geldt voor iedere samenleving, ook voor Nederland, om die langjarig op een groeipad te hebben wat ook blijvend is, wat sustainable is, wat niet voor één kabinetsperiode is, maar voor de toekomst. En dat is de legacy die dit kabinet, denk ik, kan gaan nalaten voor Curaçao. En die gaat dan ver over één kabinetsperiode heen. En dat wens ik Eugène Ruggenaam toe met zijn team. En wij staan klaar om te helpen waar we kunnen. En er ook zelf heel veel van te leren. Dat sluiten we dan af met een box. Dankjewel collega. Het is inderdaad een belangrijk en bijzonder moment in de ontwikkeling van Curaçao. We hadden een moeilijk jaar achter de rug, dat weten we allemaal. Maar ik geloof in mijn hart en ziel dat wij in de lift zitten. We hebben al wat projecten vandaag gezien. We hebben ondertekend een resultaat van Bombini Business Summit Curaçao gezien. Verschillende types ondernemingen, van zorg tot energie, toerisme, e-commerce enzovoorts. Dus de kansen liggen er. En daar zijn we begonnen. Toen wij zijn aangetreden heb ik ook gezegd als premier, ik zie niet alleen dat het Koninkrijk belangrijk is, maar ik zie dat er kracht zit in samenwerking tussen de landen en het Koninkrijk, beginnende met onze collega's van Nederland, waar wij zouden gezamenlijk, want ik heb het over kabinet Ruggenaat, sinds ons regeerakkoord hebben ze gezegd, we gaan nu ons inzetten in het verbeteren en het versterken van de relaties tussen de regering van Nederland en Curaçao. Maar we gaan ook kijken hoe we een nieuwe invulling kunnen geven in die samenwerking. We hebben een goed voorbeeld vandaag gezien. De Bombini for Business Summit. Die is begonnen met, laten we zeggen, een afspraak. Want dat is ook hoe wij willen werken samen met onze collega's. Gewoon zaken doen, kansen benutten en ook die uitdagingen samen tegengaan. En we hebben afgesproken, we gaan handel, bedrijvigheid, ondernemerschap, innovatie enzovoorts bevorderen binnen het Koninkrijk. En Curaçao heeft alles.
Ik geloof sterk in ons potentieel. Vandaag hebben we het gezien bij de Triangle in Serie Otrabanda. Zowel jongeren als anderen, verschillende velden van artiesten, zorgverleners, professionals, die samen eigenlijk het land willen dienen. Daar staan wij voor en daar gaan we op voortbouwen. En daarom is niet alleen het resultaat van Bomini en we hebben al een indruk hoe we dit gaan, de follow-up niet alleen tussen de bedrijven, maar we zien al potentieel van een follow-up conferentie, laat zeggen een initiatief om investering te stimuleren in onze binnenstad. Maar ook natuurlijk hoe we dit structureler kunnen aanpakken, zodat het niet blijft bij conferenties en summits, maar dat de bedrijvigheid samen met de regering als facilitator op een duurzame manier eigenlijk groeit. Groei is de woord en dat ligt ook in onze samenwerkingsrelaties. Het is een ander traject wat te maken heeft natuurlijk met wat de CFT onder andere heeft aangegeven. Wij hebben in dialoog in samenspraak gezien en we zijn zeer blij met de erkenning ook van onze collega's dat wij op het juiste pad zijn met een integrale aanpak van de problematiek, hoe complex het ook is, van onze financiën, maar onze uitdagingen qua economie, maar ook onze overheidsapparaat. We gaan groeien in alle zinnen. Onze economie moet groeien, we moeten gaan produceren als land, we moeten inkomsten gaan genereren als regering, maar natuurlijk moeten we daar ook op een verantwoord manier mee omgaan als regering. Dus financieel beheer blijft een prioriteit en staat centraal, maar we moeten ook investeren in onze overheidsapparaat, onze ambtenaren, onze werkomgeving en natuurlijk hoe wij diensten verlenen aan de gemeenschap. Dat is de essentie van een groeistrategie. En met deze covenant op ons verzoek hebben we ook de ondersteuning van onze partners met kennis, met laat zeggen de aanknopingen vinden tussen niet alleen de regering, maar NGO's, universiteiten, bedrijven, om gezamenlijk het potentieel van Curaçao te realiseren. Dus het is complex, het is moeilijk, maar we gaan vooruit en we gaan in de groei en in de lift. Dank daarvoor en ja, we gaan ervoor. Oké, dank u. Dank u, minister. We gaan over naar de vragen van de pers. Zijn er mensen met vragen? 3 vragen maar? Dan zijn we snel klaar. Ik heb 4 vragen maar. 5 vragen. 2 personen. Oké, nou prima. Ik heb een heel leuk systeem bedacht om de eerste vraag te maken, maar dat hoeft helemaal niet. Ik begin gewoon met ladies voorstellen. Of zal ik mijn systeem toch doen? Jammer. Heb je het helemaal voorbereid? Hè? Ik heb het helemaal voorbereid. Ik ga het toch doen. Ik heb de pers namelijk verdeeld in 5 categorieën. Radio, televisie, krant, digitale media. Van die verschillende media's ga ik naar de premier van Nederland vragen om eentje uit te trekken. Oh! Mag hij eentje uittrekken? Ja. Als we heel snel doen, even kijken hoor. Het is Gijsbert Sparre, Gilbert Sparre en Rick Hart van Radio Hoyer plus CBA Television en Radio Direct. Rick Hart, wil hij een vraag stellen? Als hij geen vraag wil stellen, zijn we gauw klaar. Meneer Rutte, ik heb een vraag over mensen die u hebben ontvangen in het torentje de afgelopen jaren. We hebben onlangs beelden gezien van Macron. U hebt meneer Ruggenaat ontvangen in het torentje. U hebt daar ook ontvangen Gerrit Schotten, die intussen vastzit voor onder meer corruptie, witwassen. Met die kennis in acht genomen, wat doet dat met de verhoudingen tussen Nederland en Curaçao? Kijkt u met andere ogen door die veroordeling naar bijvoorbeeld Eugène Ruggenaat? Sorry, ik begrijp de vraag werkelijk niet. Wat heeft Eugène te maken met Schotten? Vertel even. Nou, Schotten heeft ook het volk van Curaçao vertegenwoordigd. En dat doet deze minister-president op dit moment ook. Ja, ik ben heel blij met hem. En verder dat
En schotten, dat is een zaak van het Openbaar Ministerie en van de rechters. En daar moeten wij als politici verre van blijven. En daar heeft een veroordeling plaatsgevonden en daar neem ik kennis van. Maar dat is in de verdeling der machten in ons koninkrijk echt een zaak van een andere pilaar. En daar ga ik nu verder niks over zeggen. En ik ben helemaal blij met hem, maar ik vind de combinatie zo gek in de vraag. Ja, u staat er daardoor niet anders in, doordat er een minister-president van een land veroordeeld is voor strafbare feiten? Nou, blijkbaar werkt het rechtssysteem hier goed. Dat is het. Even dan. We gaan over naar meneer Sparren. Gekke vraag. Aangenaam, Gilbert Spaden. Het heeft me toch zo'n beetje verbaasd dat tijdens de conferentie Bombini Business daar in Den Haag dat gehouden werd, dat er een heleboel Nederlandse investeerders, toch niet op de hoogte was van de mogelijkheden hier op Curaçao. En we hebben zo'n 300 jaren relatie Nederland-Curaçao. En toch is mij zo'n beetje verbaasd dat een heleboel Nederlandse investeerders niet op de hoogte was van de mogelijkheden hier op Curaçao. Nou, daarom is het goed dat deze conferentie ook georganiseerd wordt, want blijkbaar is er nog heel veel van elkaar wat niet bekend is. Laat ik even bij mezelf blijven. Ik ben 12 jaar geleden voor het eerst op Curaçao geweest, niet zo heel lang. Ik ben er nu het afgelopen jaar een aantal keren geweest. En elke keer als ik op Curaçao ben, zie ik weer nieuwe dingen. Zie ik ook weer nieuwe kansen. Dus dit zou ook niet de laatste conferentie moeten zijn. Dit zou een cyclus moeten zijn van ontmoetingen tussen ondernemers van Curaçao en Nederland of andere landen in Europa. Waarbij je kijkt hoe kun je kansen die je samen ziet, hoe kun je die samen benutten door slimme combinaties te maken, door kennis en kunde van de verschillende kanten van de oceaan te ontsluiten en te komen tot nieuwe investeringen en nieuwe initiatieven. Dus eigenlijk ben ik ook heel blij dat nog niet alles bekend was, want dan heeft deze conferentie nog toegevoegde waarde. Mensen ontmoeten elkaar niet alleen in de plenaire zaal, ook vanavond op een borrel ontmoeten elkaar, dat doen wij ook. Wij ontmoeten ook die ondernemers. En ook ik heb nieuwe bedrijven gezien waarvan ik nog niet wist dat ze bestonden. Dus in die zin is dit nou denk ik het beste bewijs dat je dit soort conferenties moet organiseren. Overigens complimenten voor de organisatie, want het was inderdaad helemaal top. José Manuel Díaz, Tele Curaçao. Goedemiddag, de vraag is voor minister-president Rutte. Gaat Nederland verantwoordelijkheid nemen om het problematiek van de Venezolaanse vluchtelingen op Curaçao op te lossen? Nou, wij helpen. Het is natuurlijk een enorme opdracht, ook die hier nu op Curaçao rust, om dat in goede banen te leiden. En wij helpen. Dat doen we al. We kijken ook hoe we nog verder kunnen helpen. En ik ben onder de indruk hoe Curaçao het probleem bezig is te tackelen. Het is echt een probleem, het is echt een thema. Ik heb het ook niet voor niks genoemd in mijn inleiding. Als je kijkt nu naar dit eiland, naar dit mooie land Curaçao, is dit echt een probleem waar het mee te maken heeft. Dus ik vind het ook logisch dat je in het Koninkrijk daar dan helpt. Dat gebeurt op dit moment en we kijken wat we meer kunnen doen. Het zit ook in het convenant weer, dat we kijken hoe we de hulp verder kunnen versterken om Curaçao te helpen om te gaan met deze grote problematiek. Ja, u kent de hulp die al gegeven wordt, waar aan gewerkt wordt. En we kijken wat we verder moeten doen. En daar zijn we ook goed over in contact. Wat wij kunnen doen verder vanuit Nederland. Maar ja, daar loop ik dan liever niet op vooruit. Want dat zijn ook gesprekken die plaatsvinden. En daar moet ook in Nederland over besloten worden. Dus ook heeft ook financiële consequenties. Daar moeten we allemaal goed naar kijken. Maar we realiseren ons heel goed dat dit een klus is die bij Curaçao ligt. En dat het dan logisch is dat je elkaar probeert te ondersteunen in hoe je met die klus omgaat. Ja. Dick Draaier. Ja, in het afgelopen jaar heeft het College Financieel Toezicht 3 keer een artikel 5 brief geschreven. Over het algemeen is dat een opmaat naar een aanwijzing of een advies tot aanwijzing, als ik het officieel moet zeggen. Dat is er 2 keer niet gebeurd. Nu de 3e keer is mijn vraag, is dat scheepsrecht en is dat iets wat u met elkaar heeft besproken? U heeft in de inleiding gezegd dat u over de financiële huishouding van de overheid heeft gesproken. Welke afspraken zijn daarover gemaakt? En zijn dat nieuwe afspraken die een aanwijzing uiteindelijk zouden moeten voorkomen?
De financiële situatie van Curaçao, en de premier zei dat ook al, is niet florissant. Er wordt ingezet op groei. Economische groei is de allerbelangrijkste manier om ervoor te zorgen dat de overheidsfinanciën op orde komen. Dat de inkomsten vergroot worden. En tegelijkertijd moet natuurlijk ook op de kostenkant gelet worden. Daar hebben wij uiteraard over gesproken. Maar het CFT heeft een eigenstandige rol. En die rol respecteren wij ook. Dus ik ga niet vooruitlopen op adviezen die het CFT gaat geven. Maar u weet ook uit eerdere ervaringen dat op het moment dat er langjarig bepaalde doelen niet gehaald worden en zeg maar conform de Rijkswet Financieel Toezicht de resultaten niet dusdanig zijn dat je kunt zeggen, nou we doen een stap terug, dat er allerlei mogelijkheden zijn voor het CFT om daarover te adviseren aan de Rijksministerraad. En de Rijksministerraad zal alsdan, op het moment dat zo'n advies er ligt, besluiten. Los daarvan zijn wij in gesprek om te kijken hoe wij bijvoorbeeld op het gebied van compliance, dus belastinginkomsten vergroten, effectiever maken, maar ook op het gebied van het vastgoedbeheer, hoe wij kennis en kunde vanuit Nederland ter beschikking kunnen stellen om de regering van Curaçao te helpen om op dat vlak verbeteringen door te voeren. We hebben een heel goed gesprek gehad met de Raad van Ministers vandaag waar dit onderwerp uitvoerig besproken is. Ik heb ook totaal niet de indruk dat binnen de Raad van Ministers dit een onderwerp is wat geen prioriteit heeft. Dit heeft absoluut prioriteit. Het begint bij de politieke wil, die is er. En vervolgens kunnen wij nu kijken hoe we kunnen helpen om de goede dingen te doen. Om ervoor te zorgen dat die financiën ook de goede kant op gaan. Want eerlijk is eerlijk, die groei die blijft achter bij de verwachtingen en de hoop die er was. En dan moet je dus maatregelen nemen. Stilzitten is geen optie. Er moet iets gebeuren en daarvan is de regering Ruggenaat zich ook bewust. De eerste set aan afspraken die zijn niet nagekomen. Welke garantie heeft u dan dat de volgende afspraken wel worden nagekomen? Nou, als het gaat om afspraken nakomen wil ik dat toch nuanceren. Er zijn inderdaad afspraken gemaakt en de resultaten die daaruit voortvloeien zijn niet de resultaten die we verwacht hadden. Dat klopt. Ja. En dat is niet altijd meteen hetzelfde als afspraken zijn niet nagekomen. Maar als die resultaten tegenvallen, en dat kan ook in het Nederlands kabinet spelen, dan moet je aanvullende maatregelen nemen. En dat is nu precies waar het kabinet Ruggenaat voor aan de lat staat. Waarvan ze ook gezegd hebben dat gaan we doen. Omdat iedereen zich realiseert dat een situatie waarin de schuldpositie toeneemt en de tekorten toenemen, niet in het belang is van het land Curaçao. Ik word steeds op de tijd aangewezen. We hebben een paar minuutjes nog. Dus een paar vraagjes nog. Ik heb 2 mensen met dringende vragen. Van digitale media, dan ga ik dat doen. Ik laat het laatste voor Yves. Ik ga beginnen met de dame. Jacqueline Hoofdman, Caribisch Netwerk. Ik wil een vraag stellen in verband met gezondheid. Als we het hebben over arbeidsproductiviteit, waar het bedrijfsleven van afhankelijk is. Er zijn op dit moment 6 epidemieën in Venezuela met besmettingsgevaar voor het hele Koninkrijk, ook voor Nederland. En daarnaast is een groot deel van de bevolking van Curaçao ziek. 17% heeft meerdere chronische ziekten. Mijn vraag aan premier Rutte is, wat is de reden dat gezondheidszorg geen koninkrijksaangelegenheid is? Het is van voor mijn tijd. Ja. Het is een landsaangelegenheid. Het is ook wel logisch, dat is toch echt een zaak voor een land. Maar ook daar help je elkaar weer in. Als er inzichten zijn in Nederland of in Curaçao waar wij in Nederland voor kunnen leren. Of hier in Nederland waar Curaçao voor kan leren, dan help je elkaar. Maar als de gezondheidszorg een koninkrijksaangelegenheid zou zijn, ja, dan moet je koloniën hebben. Want dan is bijna alles een koninkrijk. Dat lijkt me heel verstandig. Er is samenwerking, maar dat is voornamelijk vanuit de gezondheidszorg zelf met ziekenhuizen in Nederland bijvoorbeeld, met Nijmegen, Erasmus, die samenwerken. Maar daarnaast bijvoorbeeld, u stelt geld beschikbaar voor de detentie van illegalen. Komt daar een dokterspost bijvoorbeeld? En wie gaat dat betalen? Nee, ik moet zeggen, het pad dat we inderdaad hebben gekozen om te bewandelen is de juiste pad als autonoom land. En de premier heeft vandaag ook aangegeven dat wij in een nieuwe relatie stappen, een modernere relatie waar wij gaan werken op, gebaseerd op zelfrespect, erkennen van elkaars verantwoordelijkheid, maar gelijkwaardig optrekken. In die kader, wat Venezuela betreft, hebben we al een verzoek voor ondersteuning ingediend. Waaronder ook de problematiek van mogelijke risico's wat besmettelijke ziektes betreft uit Venezuela hebben aangekaart en specifiek hebben aangegeven waar wij mogelijk steun kunnen gebruiken uit Nederland. Dat wordt nu besproken. Wat gezondheidszorg betreft hebben wij onze eigen visie dat wij eigenlijk naar een wellness society willen gaan, meer preventief
We hebben het project, het megaproject voor dit jaar om af te ronden. Het hospitaal, dat heeft zelfs uitdagingen. En gebaseerd daarop, zoals je zelf hebt aangegeven, kijken we middels zo'n Bombini for Business Conference en onderhoud dat onze collega minister Suzy Reumer heeft binnen het Koninkrijk, waar ze ook volgens mij vorig jaar of daarvoor een overeenkomst hebben getekend naar samenwerking, hoe richt je het beter in. Dus dat is ook een ontwikkelingsproces, dus het hoeft geen koninkrijksaangelegenheid te worden in die zin dat het Koninkrijk die rol overneemt, maar tussen de landen in samenwerking gaan we het bevorderen voor Curaçao, maar gebaseerd op de overeenkomst dat Suzy Camilla Reumer heeft getekend, ook Aruba, ook Sint Maarten en de BES, als het betreft het Caribisch gebied. Duidelijk. Dank u, minister. Laatste vraag, meneer Yves Cooper. Ik heb een vervolgvraag op de vraag van collega Dick Draaier aan de heer Rutte. Maakt u zich zorgen over de financiële situatie van Curaçao en gaat Nederland helpen mochten wij op eigen kracht niet meer uitkomen? De financiële situatie, vroeg u naar. Nou ja, daar heb ik niet zo heel veel toe te voegen aan wat Raymond Knops net over zei. Daar hebben we ook over gesproken vanmiddag. Want ja, in een goede relatie moet je over alles kunnen spreken. En ik stel vast, precies wat Raymond zei, dat er volgens mij helemaal geen verschil van mening is tussen ons of de regering van Eugène Ruggenaat dat dit moet worden opgelost. Dat het een lastig, taai proces is. Dat we een onafhankelijke scheidsrechter hebben die kijkt onafhankelijk naar de cijfers, het CFT. En daar moeten we ook niet op vooruit lopen. Ja, laten we hopen dat het CFT tot positieve oordelen kan komen op grond van de maatregelen die worden genomen. Maar of dat ook zo is, daar kan ik niet op vooruit lopen. En ik realiseer me dat het een lastig probleem is. Maar het is, ik zei het net al, heel belangrijk voor een land om voor de ontwikkeling van stabiliteit voor de toekomst te zorgen voor good governance, solide overheidsfinanciën en ondernemerschap. Nou, op al die onderwerpen werken we intensief met elkaar samen. Nederland heeft daarom hebben we een covenant getekend om te helpen met ondersteuning, zodat wij onder onze eigen verantwoordelijkheid eruit komen. En goed, dat is de doelstelling. Financieel is in het 10-10-10 proces niet meer voorzien dat er geld gaat van het ene land naar het andere, maar hulp in de zin van ondersteuning, versterking van het bestuur, waar de regering van zegt, daar willen we graag expertise, tijdelijk of wat langere tijd van jullie krijgen. Ja, dan moet je elkaar helpen. En omgekeerd, ik heb het nu gezien met die verschrikkelijke ramp met de orkaan op Sint Maarten. Dat ook Curaçao en ook Aruba klaarstaan om te helpen als zij kunnen helpen in andere plekken van het Koninkrijk. Dus dan moeten wij dat ook doen. Maar in het 10-10-10 proces is niet meer voorzien financiële geldstroom, maar wel expertise. En daar werken we aan. Ik heb gezegd net dat het de laatste vraag is, maar ik doe toch nog eentje erbij. Van de Amigo, dat is de grootste Nederlandstalige krant hier. Dus ik ga geen vraag toegeven. Ik wil alleen maar van de premier Rutte weten hoe u kijkt op de crisis in uw kabinet vanwege het kinderpardon. U bedoelt het Nederlandse, ja, maar daar ga ik hier niks over zeggen. Ik kreeg die vraag ook al van de NOS. Maar kijk, het is onvermijdelijk dat als ik in het buitenland ben, ook in Nederland politieke discussies doorgaan. Die stoppen niet omdat ik weg ben. Dan blijf ik daarvan zo goed mogelijk op de hoogte. Maar ik ben dan niet daar zelf helemaal bij. Dus het risico is als ik dan vanuit het buitenland daar commentaar op geef, dat ik net een laatste ontwikkeling niet heb kunnen volgen. Simpelweg omdat ik er fysiek niet bij ben. Dus ik kies er altijd voor om daar zo min mogelijk dan over te zeggen. En Hugo de Jonge, die de eerste vicepremier is en uiteraard de fractievoorzitter, hebben volgens mij vandaag uitvoerig de media te woord gestaan, wat ik er zo van las. Dus de pers is bediend. Maar ik moet een beetje oppassen om dan 6000 kilometer verderop daarvoor alles over te zeggen. In een andere tijdzone. En 5 uur tijdsverschil. Ja. Dank je. Bedankt. Minister Rutte, Ruggenaat, staatssecretaris. Ik wou ook de pers bedanken, want het waren 2 vrij intensieve dagen. Ik denk dat er heel veel mooie momenten bij waren. Ik heb de hele tijd meegelopen. Ik dacht dat iedereen heel erg tevreden waren. Ik ben ook in ieder geval heel erg tevreden van de mooie shots die er zijn gemaakt en de mooie statements die er zijn gemaakt. Bedankt.